Het tal kei dat in de graai rint wie vorig jaar hetzelfde als de 2 jaar daarvoor. En daarmee ligt een eind komen aan de delgaande trend, zo meldt het Centraal Bureau voor de Statistiek. Met bonussen en hegere literprijzen worden melk veel harder gestimuleerd om graaide melk te leveren. De 3 spandoeken die het steun in Ries ophangen binnen een mogelijke komst van een grote groep asielziekers in het dorp in de Arronde Nacht nog onbekenden voor het hellen. Maar de spandoeken maken inwoners van Ries duidelijk dat ze 300 asielziekers te volle vinden. De gemeente, de Frieske Marden, heeft daar zijn de spandoeken voor eerst hingie te litten. Bij de renovatie van het stadhuis van Haas is voor een moment letterlijk en figuurlijk de kroon op het werk zetten. Op de 24 meter hoge toer van het stadhuis is een sanneem de Makelder Pleets. Dat is de top van de toer, maar een leren bekroning. Joen en vannacht een soort rein, de zuidenwind jouwt om del en het wordt 8 graden. Morgen geregeld reinwetter, temperatuur 12 graden en de wind is zwak tot matig, meest zuidwest.